Hoi allemaal, echt super leuk dat je alweer kijkt naar een nieuwe Vlogmas vlog. Ik heb echt zo mega veel zin in vandaag. Ik heb sowieso zin in iedere dag van deze maand. December is gewoon een hele leuke maand. Vooral als je het zelf gewoon romantiseert, wat ik ook zeker ga doen. Maar ik ga vandaag naar Eindhoven, waar ik dus ook heel veel zin in heb. Want Eindhoven is mijn favoriete stad. Als je me ook al langer volgt, dan weet je dat. Ik ga er echt letterlijk 2 tot 3 keer per maand heen. En dat vind ik best veel. Vooral omdat ik er eigenlijk niks te zoeken heb. Maar ik ga er weer lekker shoppen vandaag. Ik ga vandaag een vlog filmen. Dus deze video van vandaag. Waarin ik ook lekker ga kerstshoppen. Want ik ben nog naar een paar kleine dingetjes op zoek. En ik ga ook gewoon even leuk boek shoppen. Naar de boekenwinkel. En ik ga een pashokkenshoppen filmen. Want ik heb super veel zin om gewoon lekker naar de H&M te gaan. En de Zara. En om daar gewoon een aparte video van te filmen. Dus dat ga ik doen. Het is 9:15. Dat kunnen jullie denk ik niet zien. Maar ik heb mezelf helemaal klaargemaakt. Ik heb mijn spulletjes weer ingepakt. En ik ga nu naar Eindhoven. Mijn bus vertrekt namelijk over een kwartiertje. Ik moet het huis ook even afsluiten. Mijn lichtjes even uitdoen. En dan ga ik. Dus ik zal jullie even mijn outfit laten zien. Want dat is wel leuk. Let niet op mijn haar. Want ik heb een beetje een bad hair day vandaag. Maar ik doe het anders dadelijk wel gewoon op een staart. Als het de hele dag kut zit, zeg maar. Maar ik heb in ieder geval dit wrap vestje aan van Asos. Komt die volgens mij. Met gewoon daaronder een hemdje. En ik heb dan mijn white leg jeans aan van de H&M. Zo kun je die goed zien. Met mijn Nikes. Dus gewoon een heel simpel, leuk outfitje. Maar zoals ik al zei, mijn haar is niet aan het herren. Het zit echt... Nee, ik moet het ook wassen, heb ik het idee. Terwijl ik het echt letterlijk eergisteren of zo nog gewassen heb. Maar ja, ik probeer het zo weinig mogelijk te wassen. Maar dit is de outfit van vandaag. Dus ik ga nu naar Eindhoven en ik heb er echt heel veel zin in. Jongens, dit overkomt ook gewoon echt alleen mij. What, yo, bijna een botsing. Maar oké, ik loop nu even naar de bushalte. Terwijl ik loop nooit naar de bushalte. Oh, gaat het nu weer regenen? Nou, ik heb dus weer een outfit switch gedaan. Want het begon net echt fucking hard te regenen. Dus ik heb geen capuchon bij deze muts. Dus ik had mijn Air Force jas aangedaan. Dus ik fietste zo aan. Nou, het begon echt fucking hard te regenen. Mijn handen waren zo rood en pijnlijk van de kou. Maar ik dacht, ik fiets door, hè. Want ik wil naar Eindhoven, ik moet die bus halen. Want ik wilde graag om die tijd de bus. Kwam ik er op een gegeven moment achter dat gewoon mijn jas helemaal open stond. Die rits was gewoon kapot. Vraag me niet hoe dat kan, want die jas heb ik echt al jaren niet meer aangehad. Maar dat is de enige jas met de capuchon. Dus misschien is dit een idee voor mij om nog een winterjas te gaan zoeken met een fatsoenlijke muts. Mijn camera zat ook niet scherp. Maar ja, dus ik moest naar huis voor een nieuwe jas. Ondertussen was ik natuurlijk al zeiknat. Mijn hele broek was letterlijk nat. Hij is nu nog steeds een beetje nat, denk ik. Maar het droog vanzelf ook wel op. Dus ik ben naar huis gegaan. Ik heb even snel weer andere kleren aangetrokken, andere jas. En nu loop ik naar de bushalte. Want ik denk, dan kan ik met de paraplu lopen en dan word ik niet zo nat. Want met de fiets word ik natuurlijk heel nat, maar het is glad. Ik glij overal uit, want er is zeg maar... Oh, oh fuck, ik flikkerde bijna. Natte sneeuw. En daardoor val je snel. Dus ik moet voorzichtig lopen. Maar dit begint dus al goed, mijn dag. Ik heb ook mijn Snapchat helemaal gedeeld met jullie. Dit is echt gewoon, dit overkomt alleen mij natuurlijk. Nee, grapje, dat hebben vast meer mensen. Maar ja, nu loop ik dus heel voorzichtig naar de bushalte. En heb ik de bus gewoon een half uurtje later. Maar oh, ik had echt moeten filmen dat ik op de fiets zat. Want het was echt niet normaal. Ik was zeiknat. Ik had misschien ook geen white leg jeans aan moeten doen. Want die valt helemaal over de grond. En die is ook helemaal nat. Maar ja, ik heb even omgekleed. En ik loop nu naar de bushalte. Dus we kunnen naar Eindhoven. En nu is het ook gewoon helemaal mooi. Dus ja, ik had denk ik net pech. Ik ben aangekomen in de allereerste winkel voor de pashokken shoplog. Sorry, het licht is geheel lelijk, maar jullie kunnen het al zien. Ik ben in de Zara. Ik heb 5 items gepast. Echt mega leuke items. Jullie hebben deze waarschijnlijk allemaal al lang gezien als je de video hebt gezien. Maar ik wil eigenlijk al dit shirt en deze trui meenemen. Die trui is echt super gaaf. Het heeft een hele gave backprint. Maar ik ben pas in de allereerste winkel. En als ik nu al 2 dingen koop... Ik moet letterlijk nog naar de H&M, naar de Primark. Ik wil nog kerstdingen kopen, ik wil nog naar de boekenwinkel. Ja, dan heeft het geen zin als ik dit allemaal al koop, want dan ben ik alweer... Nou, dit is al 50 euro samen kwijt. Dus ja, ik moet me even inhouden. Misschien kom ik aan het einde van de dag nog terug, neem ik dit mee. En anders bestel ik het gewoon. Ja, ik weet niet wat ik nog meer ga kopen, dus ik vind het al zonde om nu dit al te kopen. Want ik vind het leuk, maar niet zo leuk of zo. Dus ik laat het nog gewoon heel even hangen. Maar ik heb dus deze 2 items gepast. En verder deze 3 items. Ik vond dit vest ook heel leuk. Maar die vind ik echt veel te duur. Die is 50 euro. En de maat is te klein.
Deze vond ik ook wel leuk, maar ook alweer een beetje basic of zo. Die is wel, ja, die kost 40 euro ook trouwens. Vind ik ook wel een beetje duur. En deze was sowieso helemaal niks. Dus die zou ik sowieso niet meenemen. Maar ik ga nu door naar de volgende winkel. Ik denk dat ik naar de Stradivarius ga. Het is alweer, even kijken, 11:30. Dus ik denk als ik naar de Stradivarius, dat ik heel even naar de wc ga en naar de boekenwinkel ga. En daar ook even wat ga eten, lunchen dus. En daarna ga ik weer door. Dus ik denk dat ik dat ga doen. Maar misschien dat ik ook eerst deze video helemaal affilm. Dat past ook in zo'n vlog. En dat ik daarna pas ga lunchen. Maar ik moet even kijken. Dus nu eerst even door naar de Stradivarius. Nou, voor de paszakken shoplog kom ik net uit de Stradivarius. Ik heb daar ook niks gekocht. Ik wilde wel misschien één topje daar kopen, want die was heel mooi, een soort trui. Maar nu ga ik even naar de Primark. Ik heb namelijk ook nieuwe sokken nodig, dus die ga ik daar even halen. En misschien hebben ze ook wel een trui die ik de vorige keer heb gekocht, die blauwe, die ik ook al wat vaker aan heb in mijn video's. Die hadden ze de vorige keer ook in meerdere kleuren, dus misschien hebben ze die niet ook wel. Dus daar ga ik even voor kijken. En natuurlijk ook voor kerstdecoratie, want dat is natuurlijk altijd leuk. Dus ik ga even kijken of ze misschien wat leuke dingen hebben, dus... We gaan het zien en ik ben er al bijna. Kijk, hier is namelijk de America Today. En daar is de Primark. Let's go. Waar gaan we, jongens? Heel sad. Maar de vorige keer lagen die truien hier en nu zijn ze dus weg. Dus ik moet even gaan kijken waar ze ze neer hebben gelegd en of ze ze überhaupt nog wel hebben. Ik zie hier ook trouwens wel hele leuke truien. Maar dat is zeg maar niet helemaal dicht. En dat is, vind ik, al veel te koud. Dus ik ga even kijken. Ik zie hem. Dit is hem. Dit is degene die ik bedoel. Die heb ik de vorige keer gekocht. Even kijken of ze nu ook dan die andere... Kijk even. Dit is een hele stapel. Maar ik ga even kijken of die ene erbij ligt. Kijk, dit is er bijvoorbeeld al één. Nee, dit is een andere. Ik weet niet of ze hem nog hebben, jongens. Kijk, hier heb je hem nu. Ze hebben wel deze, maar dit is volgens mij een... Ik weet niet of dit hetzelfde stofje is. Het voelt wel anders namelijk. Ik weet ook niet of ik dit stofje wel zo mooi vind, heel eerlijk gezegd. En verder hebben ze niet heel veel. Jongens, de rij van de kassa loopt gewoon helemaal hier. Terwijl die letterlijk daar is. Dat is toch niet normaal? Er zit ook maar één kassa zo volgens mij. Maar ja, ik heb nou wel één trui. Ik weet niet of ik die wil gaan doen. Maar dan moet ik helemaal in die rij gaan staan. Dat duurt denk ik echt letterlijk een half uur. Dus ik denk dat ik deze even terug ga leggen. Want dan is dat er nog genoeg. En dan kom ik straks gewoon terug als het wat minder druk is. Nou, daar was het echt veel te druk. Vooral bij de kassa's. Dus ik ga daar nu echt niet op wachten. Dus ik ga nu denk ik even naar de boekenwinkel. En daar ga ik dan ook gelijk even wat lunchen of zo. Want daar heb ik wel zin in. Het is ook al 12:30 volgens mij. Dus etenstijd. Ik ga trouwens eerst even naar de wc. En dat kan bij de Bijenkorf. Die hebben we hier. Dus daar loop ik eerst even naartoe. En daarna ga ik dan naar de vampieren. Nou, we zijn bij mijn favoriete winkel, dus we gaan naar binnen. Ik ben net ook uit de pashoekje bij de H&M voor de H&M pashoekjeshopblog. Of in ieder geval voor de pashoekjeshopblog. Maar ik ga nu even naar de H&M Home voor leuke kerstdecoratie. En hoor die muziek weer. Dit stond de vorige keer ook op toen ik hier was. Echt grappig. Ik wil heel graag namelijk twee nieuwe kussenhoezen voor mijn kussentjes op mijn bed. En dus een dekentje. En het liefst een rode. Dus ik ga eerst even hier kijken. Want er zit ook nog een TJ of TK Maxx. Hoe heet die winkel? Daar ga ik ook even kijken. Maar ik dacht, kijk eerst even wat ze hier hebben, want dan weet ik dat een beetje. Alleen dit dekentje vind ik eigenlijk ook wel leuk. Hoe duur is die? Volgens mij 40 euro of zo. Ja, dat vind ik wel een beetje duur. Dus ik ga even kijken of die TK Maxx of TJ Maxx, weet ik hoe die winkel heet, iets anders leuks heeft nog. Want ik vind de H&M een beetje tegenvallen. En kijk, hier staat gewoon al een mega kerstboom. Hoe leuk. Sowieso is het hier wel heel leuk versierd. Maar dit is dus die winkel die ik bedoel. Dus ik ga kijken of ze hier wat leuke dingen hebben. Ik ga ook altijd even kijken naar bij de beauty en zo. Misschien hebben ze wel leuke make-up of weet ik veel wat. Dus ik ga even kijken. Kijk, hier hebben ze bijvoorbeeld al iets van Eco Tools. En hier ook van Elf. Hoe leuk. Dus ik kijk hier altijd ook even. Ja, dit is ook van Eco Tools. Best een goed kastenmerk ook. Dit is ook leuk. Van Dr. Papa. Een setje van 15 euro. Nou, ik ga nu even naar onder en ik zie gelijk al wat kerstdingen en zo. Je hebt hier ook verder de mannenkleding volgens mij. Maar ik hoop dat ze dus iets van leuke decoratie hebben. Hoe leuk zijn deze dingen die ik zie? Vooral dit lipje. Als dit past bij je kamer is dit heel leuk. Dit is niet kerstig, maar ik dacht ik ga het toch even laten zien. Want dit is toch cute. Die kost 18 euro, zie ik.
Kijk die dingen ook. Oh my god, hoe leuk. Ik heb eindelijk wat kerstdingen gevonden. Dus ik weet niet, misschien hebben ze het nog niet. Of alles is al weg. Maar dit zijn de enige kussentjes die ik kan vinden. Nou, dit vind ik wel grappig, maar niet echt heel leuk. Deze vind ik ook niet echt heel leuk. Wat is dit? Oh nee, dat vind ik ook niks. En ik dacht met dekentjes zie ik deze groene, die ik op zich wel leuk vind. Maar groen, matcht dat wel met mijn kamer? Je hebt hem ook een beetje in het wit dan. Dus dat is wel heel nice. En hij is ook wel groot en hij kost 25 euro. Dus dat is wel een heel stuk minder als die van de H&M. Dus deze vind ik op zich wel leuk. Kijk, 25 euro van dit merkje. Ik ken het zelf verder helemaal niet. Maar verder hebben ze echt qua kerstspullen helemaal niet zoveel. Maar ik denk dat dat allemaal dus nog een beetje moet komen. Ik ben ondertussen weer terug van de stad. Het is 4:15. Ik ben er ook best wel lang geweest. Maar ik dacht, ik ga jullie even snel een shoplog geven van alles wat ik heb gekocht. En kijk die onderkant. Ik had hem per ongeluk op de grond neergezet in de bus. Ik dacht dat de vloer droog was, maar dat was blijkbaar niet. Dus die tas gooi ik lekker dadelijk weg, want die is helemaal vies en nat. En ik heb ook iets bij de boekenwinkel gekocht. Dus daar zal ik trouwens maar gewoon even mee beginnen. Ik wilde daar eigenlijk ook vandaag zitten om wat te drinken en gewoon lekker wat te eten. Maar het zat echt bomvol. Ik ben twee keer er naartoe gelopen. Eén keer echt al rond 1 uur of zo. En de andere keer rond 1:30. Maar iets later, iets eerder bedoel ik. Rond 1:30. En toen was het nog steeds heel druk. Dus toen dacht ik van, nou ja, dan ga ik maar gewoon naar huis. Maar ik heb de nieuwe release gekocht van Lauren Asher's nieuwe boek. Namelijk de Lakefront Billionaire serie. Dit is dus Love Redesigned. En dit is zo'n mooie koffer. Niet normaal. Eindelijk weer een romance. Ik ben nu letterlijk geen boek aan het lezen. Want ik had niks meer om te lezen. Dus ik ben heel blij dat ik deze nu heb gekocht. Dus daar ga ik lekker dadelijk meteen al in beginnen. En verder heb ik alleen maar dingetjes gekocht bij de Primark. Dus dat ga ik nu even laten zien. Oké, als allereerst even de saaie dingen. Sokken. Ik heb deze gekocht. Het zijn er 7 voor 3,50. En ik heb deze gekocht. Dus een beetje meer sportsokken. Maar deze hadden ze alleen maar in, zeg maar, de grote maat. Deze hadden ze wel in mijn maat. Dus ik denk, nou, dan neem ik deze 2. Chill. En deze waren, even kijken, 4,50. Dan heb ik ook hele leuke cozy socks gekocht. Die zijn dus maar 2,50. Dat vind ik echt heel cheap. Dat wist ik niet. Hoe leuk zien deze eruit? Je hebt als allereerste deze. Ik dacht groen is wel leuk en dat heb ik ook nog niet. Dit is dan beige met groen. Ik vind ze leuk. Vooral deze vind ik echt leuk. Maar ik vind deze ook echt amazing. En die zijn lekker warm. Dus hier ben ik helemaal blij mee. Ik heb me echt moeten inhouden. Want ze hadden zoveel leuke cozy sokken. Ik wilde ze echt letterlijk allemaal kopen. Dan heb ik voor mijn bed kussentjes gekocht. Kussenhoeven in ieder geval. Ik denk dat ze hier wel in passen, maar rood. Want dat leek mij zo leuk. Oh, dat gaat zo leuk eruit zien. Die heb ik dus 2 meegenomen. Ze zijn ook lekker zacht, want dat wilde ik ook heel graag. Dat ze gewoon zacht waren. Dus dat zijn ze. Kijk, echt zo'n heerlijk stofje. Een beetje meer velvet stofje. Oh. Kijk. En echt een heel mooi printje. Zo leuk kerstig. En als allerlaatste heb ik nog een dekentje gekocht. Ik wilde heel graag nog een deken voor, zeg maar, hier. Nu ligt, zeg maar, deze er. Als je die kan zien. Maar ik wilde heel graag een kerstdekentje. En ik heb echt overal gezocht. Maar of ik vind ze te duur. Of ik vind ze gewoon niet leuk. Dus nu heb ik deze gekocht bij de Primark.
Die kost 7 euro, dus dat vind ik echt niet duur. Ik wilde niet 40 euro uitgeven aan een dekentje. Ik weet niet, dat kon ik gewoon niet over mijn hart verdragen om te doen. En deze kostte 7 euro. Het is wel in principe een kleine, 1,20 bij 1,50. Maar ik vind hem er heel leuk uitzien. Dus die ga ik zo even uitpakken en onder mijn bed neerleggen. Ik wil hem eigenlijk misschien eerst uitwassen. Deze dingen ook. Maar ik ga het gewoon even om mijn kussen hoe ze doen en zo. En dan ben ik heel benieuwd hoe het eruit ziet. Want ik vind het heel leuk. Deze is toch leuk. Lekker zacht ook. Dus dat is deze. Oh my god, dit ziet er leuk uit. Check even. Oh, dit vind ik nu al 10 keer leuker. En dan ga ik deze er ook nog bij leggen. Oh, dit vind ik leuk. Dit is het eindresultaat geworden nu. En dit maakt mijn kamer helemaal af. Ik heb ook nog mijn andere dekentje hier neergelegd. Want deze is echt veel te klein om met z'n tweeën bijvoorbeeld onder te liggen. Dus als ik met Dion ben, dan is die niet echt heel erg handig. Maar ik vind hem wel heel leuk. Vooral die kussentjes ook alleen al vind ik super leuk. Kijk even hoe dit er nu uitziet. En ik ben ook nog steeds helemaal blij met mijn kerstboompje. En deze spiegel. Ik vind het gewoon allemaal heel leuk en echt mooi een geheel. En de zon gaat nu ook weer onder. Gisteren hadden we ook echt een mooie zonsondergang. De sneeuw is ondertussen helemaal weg. Kijk trouwens ook dat groene daar op die muur. Ik weet ook niet hoe dat komt. Maar ja, de sneeuw is helemaal weg gelukkig. Het is wel echt super koud vandaag. Ik had het vandaag ook niet normaal koud in de stad. Ik moet echt iets van een muts of een sjaal of handschoenen gaan kopen. Want het was echt niet normaal. Ik had het zo koud. Iedereen liep ook met een sjaal en zo. En toen dacht ik van, waarom heb ik geen sjaal? Eigenlijk is het heel handig en heel leuk en mooi. Ik ga nu natuurlijk beginnen in mijn nieuwe boek. Want ik heb zoveel zin om even te lezen. Het is echt lang geleden dat ik even ben begonnen met lezen. En dit boek gaat over Julian en Dahlia. Heel benieuwd ben ik hierna. Maar hoe mooi is dit boek? Echt prachtig. En ik vind Lauren Asher echt een hele goede schrijfster. Dus ik ben heel benieuwd naar deze serie van haar. Dit is het enige boek wat tot nu toe uit is. Ik heb geen idee hoeveel boeken hiervan komen. Maar ik ga lekker in deze beginnen. Tot het avondeten. Het is nu iets van 4 uur. Dus ik denk dat wij over 1,5 uur of zo wel gaan avondeten. Dus ik ga even chillen. Vanavond wil ik weer gaan werken aan de vlogmas video's. Dus editen en zo. Maar voor nu heel even snel een pauze. En ga ik beginnen in dit boek. Doesn't matter if the snow is falling or the windows in the